jouw fiets, zwaar beladen met ons kind. En ik roep je achterna, je bent haar lunchpakket vergeten. Ik ben thuis om 8:30 en ik hou van jou. Ja, vergeet je niet het vuilnis buiten te zetten? Ik hou van jou. Ja, wel je zus bellen, hè? Die is volgende week jarig en je weet hoe ze is als je er niet belt. 1 voor 1 vliegen je spullen uit het raam. Je Xbox en je droom, mascara zit onder mijn ogen. Je hebt gelogen en ik schreeuw. Hoe kon je nou met haar, als ik het moeras word ingezogen? Maar als mijn tranen eindelijk drogen, sta ik op en kijk je aan. En ik hou van jou. Van